Zeker in de beginjaren vormen de tentoonstellingen letterlijk en figuurlijk het uithangbord. Terwijl nog aan de Schouwburg wordt getimmerd, toont de Warande hier al zijn eigenzinnige karakter. Toen we dat gebouw openden, in 1972, toen dacht ik, we moeten dingen doen die de mensen niet verwachten in dit gebouw. En ik herinner mij nog dat ik een tentoonstelling had gezien van slangen en reptielen van over heel de wereld in het Centraal Station in Brussel. En dacht, als we die nou eens naar hier halen, dat mensen verwachten niet dat bij een opening hier zal te zien zijn. We hebben die tentoonstelling gepresenteerd van de slang is een nuttig dier. En een van mijn zonen heeft nog zo een van die slangen voor een fotootje van de pers op zijn schoot gehouden. En twee dagen daarachter beet een van die slangen, een van de bewakers van die tentoonstelling, een gifslang erovers, de pofadder, en die man was bijna dood. In 1972 zat ik hier op de avondschool in Turnhout, hier op de academie, recht tegenover in de gemeentestraat. Dus ik heb het opstarten ook helemaal meegemaakt, 72, 73, 74. En dan toch wel een paar, even maas jonge gasten dan toch. Vooral nu dat ik 16, 17 jaar was, toch wel dingen gezien die wel heel voor mij dan toch chockerend waren. Terwijl ik dan nog een braaf portretje zat te boetseren. Hier een straat verder, gebeurde hier toch wel, voor in de Kempen toch wel, en zeker voor mij, interessante dingen ja, die mij wel op een denken zetten. Ja. Absoluut, absoluut. Het was toch, toch zeker in het begin, en nu nog trouwens, toch wel een, moet ik het zeggen, vooruitstrevend is het verkeerde woord, maar toch een toonaangevend gebeuren hier in de Kempen. Want Turnhout was niks, het was een oase, het was een woestijn. En nu is de Warande een oase eigenlijk in die woestijn geworden. Er zijn ook veel nu vrij bekende kunstenaars die eigenlijk gedebuteerd hebben hier in de Warande. Die van de Warande eigenlijk toch de kans hebben gehad om een van hun eerste tentoonstellingen te maken. Zeer dominante baksteren muren. Een interessante betonnen wand, dat werkt altijd goed, die wand. Ik ken de Warande al een beetje omdat ik er zo dikwijls geëxposeerd heb. Onder andere is tijdens mijn tentoonstelling van 1992 had ik geëist dat bepaalde delen van de Warande daar, dat daar gyproc-platen zouden voorkomen, omdat die donkere bakstenen wanden zo dominant waren. En dat heeft men toe gedaan en men heeft dat eigenlijk gelaten, heb ik gemerkt, en zelfs een beetje uitgebreid. Dus ik heb er eigenlijk ook een beetje invloed op gehad. Het was fris. Het past in een nieuw fris beleid toen. Een beleid van cultuurspreiding, van mensen bereiken enzovoort.